PvdA in Friesland blieft verrast bij succes Europese verkiezingen. Ik hier het hopen, maar ik hier het net door het te dreamen. En nog meer safvolle otters bij Frieske Faunapassage. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Het lijkt erop dat de Partij van de Arbeid juist de grote winnaar is van de Europese verkiezingen. De Frieske PvdA is blijd bij de uitslag, maar was het voor te volle joegij. In Haas groeide de Partij van de Arbeid bij de Rijksverkiezing hier van 3 naar 5 zitten. Eenzelfde sprong als nou in Europa. En toch komt de winst van Juster als een verrassing. Dit is boven alle verwachtingen. Ja. Hoe verklaren ze dit? Deze opmerkelijke exit poll van de Partij van de Arbeid? Ik denk dat het heel belangrijk is dat wij vooral een positieve, energieke campagne houden en het bij ons eigen verhaal houden. Voorzitter Hans Konst van PvdA West-Friesland denkt dat vooral de pro-Europese campagne van Listloeker Timmermans de PvdA-stem opleveren het. Al dat gedoe over uit de Unie en de gonen weer waarom, daar hebben gewone mensen helemaal niks aan. Nevens de teller van Geen Pijl het juster haast 1 op de 5 kiezers op een PvdA-kandidaat stemt. Maar de gunst van de kiezer is daar grillig. Want bij de provinciale statenverkiezingen wie in Haas net de Partij van de Arbeid, maar Forum voor Democratie nog de grootste partij. Ik denk dat die stemmers die ben net fut, die wen je hier nog steeds. En het is gewoon us om voor hun een verhaal te horen waar zij hoop uit putten kennen. Om hier beleid te mooi te zien, dingen te dwaan waarvan zij van sissen, nou hebben wij een beter leven. Foksen, otters, katten en dassen. Het kroept al je terug de provinciale faunapassages. Dit betekent behoorlijk druk onder de dieken, zou toch blijken uit onderzoek van bureau Arcadis in opdracht van de provincie. De orenkant liep het net al te vier voort. En voor uw meesken is het prima te dwaan hier bij de N381. Als je zorgt hoeveel platrieden bisten je betieden op het dik joggen, is het maar goed dat er ik de fauna-passages binnen om de krek dat vat te komen. Maar dan moet ze wel goed werken. En dat wordt nog controleren met onderhouden wildcamera's. Die beelden worden dan vervolgens op een website geplaatst op wildspotter.nl en daar kan iedereen, mensen in de provincie, maar ook daarbuiten kunnen die beelden bekijken en ook meehelpen met het faunaonderzoek en het determineren. Vervolgens leveren wij het onderzoek van die 30 locaties af van wat hebben wij gezien per locatie, wat komt er langs en ook wat hebben we tijdens de inspectie aangetroffen van wat is de staat van de passage. En dat liep het goed, maar omdat het meeste relatief kwartlien online is. Het verskaat onbisten dat er gebruik van maakt, of gewoon nieuwsgierig is grut. We zien veel boomharters in de provincie. Vos, ree, das hebben we heel veel gezien. Maar toch echt wel koploper hier in Friesland zijn eigenlijk de otters. Het is mooi om ze zoveel langs te zien komen. Van het laatste kerkelijke bouwval van Friesland naar een pronkje. Het kerkje van Detjum is voor €800.000 volslijn op Kalfateren. De squorren zitten in Peri Vlien nog in de morgen. Het zwiervertutte kerkje had haast hier in de stijger staan. Maar je hoort kennen die inwoners van het dorp de weg gebruik van maatje. Er wien van de verbouwing nogal wat wensen, maar naast een vergaderruimte, een bed en brochtje en een uitzichttoer is het kerkje nou ook het dorpshuis van Detjum worden. Het wordt nog krekt wat meer als 2 weken en dan is het weer van de Oranje Vrouwen. Het WK voetbal in Frankrijk. Onvierder van het Nederlands elftal is record international Sherida Spitsen van Snits. Fjouwerlien op het WK in Canada bereikt de Spitsen met Nederland de 8e finale, maar er wordt nou meer verwacht van de Oranje Leeuwinnen. Doordat wij het EK hebben gewonnen, dus zijn mensen ook anders naar ons gaan kijken. Dus ja, daar wordt ook weer wat anders van ons verwacht en van de buitenwereld verwacht dan 4 jaar geleden. Dus dat is logisch. Ik denk dat dat alleen maar mooi is voor ons. De Oranje Vrouwen beginnen het WK op 11 juni in Nieuw-Zeeland. Ben wat daar het waar? Hier is Piet Paulusma. Nou, laat ik beginnen met Joen en vannacht. Nou ja, Joen dan. De zinnen er nog bij. Vannacht meer en meer bewolking. En we gaan vannacht gewoon eens op een beetje ruim in het watergebied, westelijke pad van de provincie. 10 graden de temperatuur, zwak of matig de wind, west-noordwest. Morgen droog, bewolking, zinnen, zo'n 15 of 16 graden. En een zwak ontmatig wind uit west-noordwest waai. En dit wie je kijkt op Friesland. Ik wens je nog een heel noffelijke jong.